een niet alledaags gezicht vandaag voor de kust van Katwijk. Ongeveer 6 kilometer vanaf het strand drijft in de Noordzee het kadaver van een walvis. Het 15 meter lange dier drijft bij de vaargeul. En vrijwilligers van de Koninklijke Nederlandse Reddingmaatschappij Katwijk gaan het kadaver uit de vaargeul slepen. Zodat het geen gevaar meer vormt voor de scheepvaart. En daarna gaat verder overleg plaatsvinden over wat er met de dode walvis moet gebeuren.